Deze kerst zullen de stoelen aan tafel ons laten herinneren aan de kwetsbaarheid van het leven en hoeveel we de mensen moeten missen die ons ontvallen zijn. En het is dat we niet over de dood willen praten, omdat we het niet echt begrijpen. Het neemt degene van wie we houden mee, maakt ons bestaan bitter, veroorzaakt een wond en laat een litteken achter dat een leven lang blijft bestaan. De dood komt zonder uitnodiging. Het zet onze glimlach uit en maakt onze ogen verdrietig en het is vooral ook verdrietig en pijnlijk als er geen tijd was om zelfs maar afscheid te kunnen nemen. De dood maakt zelfs de sterkste aan het huilen en laat een leegte achter die voor altijd blijft. Daarom vecht voor de liefde, blijf niet lang boos en blijf niet hangen in het verleden. Omdat de dood vergeeft niet. Gewoon, Pinsé.